Dorpelmeek samen met de Prinsengarde Sittard. Bedankt! Lieve vrienden, hier op de bühne die Prinsengarde Sittard samen met de Dorpelmeek. En ik heb begrepen dat die Dorpelmeek die wil eigenlijk zo'n liedje zingen. En ze zijn ook heel enthousiast over en zijn vol spanning om dat hier te brengen. Dat is gewoon geweldig. Maar voor dat we door over moesten wil ik natuurlijk ook even aankondigen dat de voorzitter van dit gezelschap is de Patrick. Der ook in de federatie zit, Patrick, rechtsvuren voor links. En de spreker, en dan geef ik nu de microfoon, is Guido van der Heuvel. Dat was er nog niet, maar bij deze dan. Guido, een motion voor verrassingen. Wat mooi. Goed, dames en heren, uiteraard zijn we ik ben heel graag hier. Uiteraard willen we onze vrienden van de Prinsengarde natuurlijk complimenteren met alles wat ze hier neergezet hebben. En de dames gaan een heel schoon optreden geven en we doen ons best om een groot gebied te houden.
Oeterweg, daar komen de dorpen mee. Blijf even staan, dames, want die jongen en die mensen die zijn allemaal ondergegaan. Maar de dorpenweg, ja, die zijn eigenlijk niet weggediend met de Zittertse vastelovend. En ik heb ze jarenlang, als ik wel eens door de optocht mag kijken, dan zie ze de dorpenweg in mijn optocht lopen. En ik heb een beetje vermoeden wat dorpen, of weet wat een dorpel is, en de dorpenweg, dat weet we ook wel. Maar misschien toch wel eens interessant om eens terug te huren. Hoe komt dat vandaan? En hoe steeds gevuurd en wie zit hier op de vastelovend? Ja, zo verveelt me een beetje met die hoor. Maar ja, wie ze wel van 6 dorpelweg. Kunst van heel vroeger. De maakte die meneer Pastoor, die dan zorgde dat het huishouden allemaal vlekkeloos verliep. En nou, die meneer zit weer een beetje in de vastelovend. Want ook daar hebben we een beetje een aandelen om te zorgen dat het toch ook vlekkeloos wordt. In ieder geval door het zuiver maken van de straten voordat het optocht trekt. Je zit gezag van de dorpenweg worden de merk van de pastoor. Ja? Horen dat ook echt, maar dat worden ze gemaakt of ook meisjes? Dat durf ik geen uitspraak over te doen. Oké, nou, dat is een goed politiek antwoord. Voor onze Duitse vrienden, die dorpenweg, dorpel, dat is ja, wie sagt man das auf Deutsch? Das ist aber gut, da kommen wir von Anfang an wieder zurück. Eine Schwelle, eine Türschwelle, so heißt das, ein Dorpel. Und die Dorpelmäg, das waren dann die Mädchen, die haben gearbeitet beim Herrn Pfarrer und die haben da immer die hausliche Arbeit gemacht, haben die Flur sauber gemacht und so weiter und sind dann so auch in den Zittertse vastelovend hereingekommen. Und sie machen eigentlich den Zugweg frei für den Zug. Dorpenweg. Nu heb ik een liedje gezongen. Dan heb je ook een prijs metgehaald. Nee? Net niet, maar we worden genomineerd voor de Zittertse vastelovend. Zeker niet in vierde. Oké, dus persoon zo niet in de jury. Noem ik aan. Dus je zit vierde geworden. Maar toch een heel fijn resultaat. Waar we wel de prijs van de beste nieuwkomer. Prijs van de beste nieuwkomer. Jongens en meisjes, wil ik eens even huren voor deze dorpenweg. Hebben ze het goed gedaan of hebben ze het goed gedaan? En dan gaan we voor de dorpenweg, voor de eerste keer dorpenweg. Zittert, Oostreffen. Dames, hier op de planken, geniet van de dag. Putemars, afmars.